Van harte welkom vanuit het Europees Parlement, waar we vandaag de studenten, de scholieren van het Connect College uit Echt verwelkomen. En die zijn ook benieuwd naar alle kabaal rondom migratie. Want moeten er beperkingen komen voor arbeidsmigranten, voor studenten of voor asielzoekers? We praten erover vandaag hier in Brussel. Doen we onder andere met de gedeputeerde van de provincie Limburg, Eliane de Molen, is hier. Zij beheert dat dossier. En Jeroen Leenaars van de EVP spreekt mee over dat migratiepact. De laatste onderhandelingen en de stemmingen die komen eraan. En Elbe Stevens maakt een documentaire over Europa en de jongeren. En onder andere migratie is één van de thema's. Vandaag meer of minder migranten in Avondgasten Europa. Ja, van harte welkom dus vanuit het Europees Parlement, waar we dus, zoals gezegd, de leerlingen ontvangen, de scholieren vanuit het allersmalste stukje van Nederland, vanuit Echt, van het Connect College. Hier eigenlijk al de hele dag, Max. Jullie zijn onder andere in het Huis van de Europese Geschiedenis geweest. Ja, we zijn vanmorgen hier naartoe gekomen vanuit Echt en daarna zijn we naar het Huis van de Europese Geschiedenis geweest. En wat mij daar wel opviel is dat per verdieping dat je eigenlijk maar omhoog gaat, dat je daar steeds weer richting het nu gaat. En ja, dat is wat mij vooral opviel. En ook vooral heel veel van buitenland en socialisme en kapitalisme, dat je ook echt de verhoudingen ziet hoe het in Europa geweest is. Ja, Europese verkiezingen komen eraan, dus super dat jullie er zijn. Kun je alvast ook een beetje voorbereiden richting dadelijk dat eigen stemrecht. Want dat gaat er natuurlijk ook aankomen. En de Europese verkiezingen natuurlijk straks van 6 tot 9 juni op de agenda. Eerst hier aan tafel even de felicitaties naar de nieuwe vicevoorzitter van de grootste Europese fractie, de EVP, Jeroen Leenaars. Ja, dankjewel. Vanochtend verkozen. Ja. Proficiat. Dankjewel. Wat gaat het betekenen? Nou, het is mooi, want je zit echt in de machinekamer van de Europese politiek dan. Het is een klein groepje. We zijn een fractie van ongeveer 180 man. We hebben Manfred Weber als fractievoorzitter. En hij heeft een aantal vicevoorzitters die hem ook kunnen vervangen als hij ergens niet kan aanwezig zijn. En je hebt echt een hele mooie impact vanuit die rol op wat de EVP-fractie, de grootste fractie, hier in Brussel allemaal doet. Ja. Vlaggen gegeten ter viering? Nee, dat gaan we wel nog doen. Ja, dat gaan we wel nog doen. Want wat dat betreft, bekend terrein inderdaad voor Eliane de Molen. Van harte welkom dat u hier bent. Dankjewel. Dadelijk gaan we het even hebben over die aparte smaak. Maar u was hier ook afgelopen maand toen er een mooie geografische erkenning was voor de Vlaai uit Limburg. U was er niet alleen. Maar we hoorden u niet alleen spreken, maar ook zingen. Ja, want zelfs de voorzitter van het Europees Parlement die was erbij, Roberto Metsola. En ook zij neuriede dus mee met dit Limburgse volkslied. Dan daarbij ook nog 2 dozen vlaaien mee voor haar medewerkers. Zelf had ze nog een belangrijke bijeenkomst over buitenlandse zaken die dag. Maar de vlaai dus, die kreeg regionale erkenning. En u ziet hier Eliane de Molen dus inderdaad ook met de voorzitter van het Europees Parlement die hier mooi de vlaai tentoonstellen. En wat er dan bijblijft eigenlijk is de aparte smaak van mevrouw de Molen. Want het was niet alleen greumelen met kruiselen die tot haar favoriete vlaai behoorden. Maar er was ook nog een andere. Nog nooit van gehoord. Dat klopt, rabarbervlaai. Wat is dat? Rabarbervlaai is een seizoensvlaai die je eigenlijk maar een paar weken krijgt. En die gemaakt is met rabarber. Oh. Heeft u nog veel reacties op gekregen op die geografische herkenning van de Limburgse vlaai? Ja, best wel. Met name zeg maar trots van een hele hoop mensen. En dat ze zoiets eigenlijk wat zo gewoon is voor ons, dat zo bijzonder is geworden nu in Limburg. Ja. En inderdaad nationale en Europees nieuws gehaald. Hè? Dus dat is ook altijd een voordeel. Elbe Stevens, ook van harte welkom. Fijn dat u er bent, want we gaan het dadelijk hebben over natuurlijk de Europese documentaire die in de maak is. Maar even super druk, want er is nog een hele grote productie in de maak. De Ballonvader. Voor Disney. Hoe is het ermee? Voor Disney Plus, de streamer, ja, die is net klaar. Eigenlijk in de laatste fase, postproductie. We zitten nu, de edit is geweest, de montage, nu nog de laatste muziek erbij en zo. Dan zie je in april, mei klaar.
En dat was inderdaad een enorme speelfilm. En wij waren de eerste die echt een original voor Disney in Nederland kon produceren. Ja, het is ook een Limburgse productie echt, hè? Want je bent er zelf bij betrokken als producent, maar ook scenario-schrijver. Heeft een Limburgs tintje. Hoe zit Benny Lindlauf, ja, Limburg uit Sittard. Geweldige scenario-schrijver. En ja, dat is natuurlijk een deel van de crew is Limburgs. We wilden hem ook hier eigenlijk in Limburg opnemen, maar dat was uiteindelijk toch budgetair net te ingewikkeld. De meeste crew komt uit Amsterdam en dan moet je die reistijden en dan krijg je allemaal ingewikkelde dingen over. Nou, uiteindelijk zijn we dus naar Gelderland gegaan, bijna zo mooi als Limburg. En daar hebben we de opnames gehad. Ja, waar gaat het over? Ballonvader is een verhaal over een alleenstaande vrouw met een zoontje. Vader is verdwenen en de moeder zegt tegen haar zoontje dat die vader op een dag terugkomt. Die vader die komt nooit terug, die is gewoon vertrokken en die heeft de moeder en het zoontje in de steek gelaten. En op een dag valt er een ballonvader uit de lucht op een kippenhok. En die man die begint een ballonvaartschool naast die moeder. Nou, enorme ruzie. Kippenhok kapot. Ballonvader verstoort eigenlijk haar huiselijke rust. Maar langzaam ontstaat daar toch wel een mooie band te veranderen. Die ballonvader heel leuk met het jongetje, het zoontje opschiet. En of het dan, ja, hoe dat allemaal eindigt en of dat ook zo romantisch is als het klinkt, dat moet je zien. Maar het is een geweldige film. Ja, we zijn heel benieuwd. De komende jaren komt hij uit in ieder geval. We weten waar hij te zien is. Maar hartstikke mooi dat dat kom ik nog een keer over terug. Hij komt nog vertellen. En wanneer komt hij uit? Nou ja, hij komt dit jaar uit, maar de exacte datum, daar gaat Disney Plus over. Hè. Dus in die zin, dat is natuurlijk een enorm groot Amerikaans bedrijf. En zij beslissen dat. Dus ik kan daar niks over zeggen. Maar dat in de nieuws komt, na mei, als dat beslist wordt, die programmering, dat is een feit. Het lijkt een beetje nu ineens op de formateur die begint te spreken, want die kan sommige dingen zeggen, maar andere niet. En dan weten we, dan hebben we meteen het hele moeilijke onderwerp. Wordt een beetje bij, hè? Wat is er eerder, een kabinet of de ballonvader? Ja, dat zullen we zien. Maar in ieder geval, we herkennen het voorzichtig op de woorden passen van bijvoorbeeld het onderwerp over migratie. Daarover wordt gesproken op dit moment in Den Haag. Maar ook onderwerp van discussie natuurlijk richting de verkiezingen in Brussel. En de Universiteit Maastricht maakte zich daar al zorgen over. Want die zei van ja, jullie moeten niet te veel beperkingen opleggen aan onze internationale studenten. Want niet alleen verdienen we er geld aan, maar het is ook heel belangrijk voor Limburg om juist de boel aan de gang te houden in de provincie. Dit is wat Rianne Letchert zei over een mogelijke uitbreiding van de universiteit. Maastricht moet niet verder groeien, want dan ga je daar inderdaad ook knelpunten krijgen die je in sommige randstedelijke gebieden aantreft, waardoor ook daar de roep om te reguleren groter is dan hier. Maar bijvoorbeeld in Heerlen en Venlo, daar zijn de steden met ons nu in ontwikkeling, of in gesprek om die ontwikkeling van de universiteit daar verder vorm te geven. En daar is voldoende ruimte, ook op die woningmarkt. Ja, dus u zegt die 22.000 hier in Maastricht, dat is eigenlijk wel voldoende, dat hoeft niet meer te groeien? Nee, in Maastricht zouden we echt gerichter willen kijken welke opleidingen hebben nou eigenlijk de perfecte omvang. En daar dan de sturingsinstrumenten op te zetten. En in andere gebieden, rondom tekortsectoren, daar de groei in andere steden verwezenlijken. Nou, Rianne Letchert dus afgelopen maand in het L1 Nieuws. Eliane de Molen, u beheert die portefeuille, tenminste arbeidsmarkt, onderwijs voor de provincie. Hoe luistert u naar deze woorden van de grote baas van de universiteit? Nou, wij hebben heel nauw contact met de universiteit. Niet alleen met de universiteit, maar eigenlijk met alle mbo, hbo en wo-instellingen in Limburg. Er zijn er 8 in totaal. Waarbij eigenlijk iedereen effect gaat hebben als er iets met één van die, zeg maar, zowel in het mbo, hbo, vo gaat gebeuren. En wij snappen nadrukkelijk de vrees van de Universiteit van Maastricht, gelet op de landelijke tendens op dit moment en de signalen die we krijgen rondom het inperken van de internationale studenten. En wij zetten allemaal samen de schouders onder het feit dat ze zeggen van het gaat om een duurzame balans vinden en het zorgen dat je een vitale regionale economie kunt houden in Limburg. En is die zorg terecht die de universiteit uitspreekt van als wij die studenten, als we dat aantal niet op peil kunnen houden, dan is dat gewoon echt problematisch voor de Limburgse samenleving? Nou, het is in ieder geval zo als zij en studenten omlaag moeten gaan, dienen te gaan, dan heeft dat direct een financiële implicatie. Wat daarmee zeg maar ook een financiële implicatie heeft. Investeringen die je al sinds jaar en dag, zeker 10, 15 jaar aan het doen bent. Wat de feitelijkheid gaat zijn, nou dat zal de toekomst uit gaan wijzen.
Maar ik vind in dit filmpje ook heel mooi dat Rianne net zeg maar, de ruimte opzoekt richting Heerlen en Venlo. Want daarmee vergroot je eigenlijk het effect van de universiteit naar heel Limburg toe, in plaats dat het alleen in de regio Maastricht zou zijn. Ja. De universiteit pakt zich samen eigenlijk met Hogeschool Zuid, maar ook met de andere instellingen, onderwijsinstellingen in Limburg, om te kijken van goed, wij willen een signaal afgeven richting Den Haag. Zit de provincie er ook bij? Ja, wij hebben samen overleg. Kijk, wij realiseren ons dat de Universiteit van Maastricht op dit moment aan zet is om dat plan te maken wat zij moeten maken, zeg maar, op grond van de vraag vanuit Den Haag. Maar het is wel zo dat we alle 8 instellingen bij elkaar een manifest aan het maken zijn. En op grond van dat manifest kan de Universiteit Maastricht, zeg maar, gedragen door alle andere instellingen, dat signaal naar Den Haag afgeven. En daarin wordt ook nadrukkelijk samenwerking gezocht met de publieke partijen. En het is cruciaal dat als je in Den Haag bent, dat het feitelijk niet uit zou mogen maken of het het mbo is, het hbo of het WO of een provincie of een gemeente. Dat iedereen hetzelfde signaal afgeeft wat voor Limburg belangrijk is. Ja. Wanneer is het klaar, het manifest? Er wordt nu hard aan gewerkt. Er is volgende week weer een overleg. En we zijn ook in overleg om te kijken wat een geschikte datum is om dat af te hebben. Ja. Jeroen Leenaars, u heeft zich natuurlijk vanuit Europa ook bezig met die grensoverschrijdende samenwerking. Hoe ziet u zo'n initiatief uit Limburg? Ja, maar ik denk dat het heel belangrijk is. En je ziet ook in Den Haag de tendensen bijvoorbeeld om minder Engelstalige opleiding, minder internationale studenten naar Nederland. Ik denk dat je ook altijd heel goed moet kijken naar wat er waar gebeurt. En in een stad als Maastricht, een studentenstad als Maastricht, die zo in die regio ligt, is het heel gek om internationalisering is de hoofdverkooppunt van de Universiteit Maastricht. Ontzettend veel studenten, hele intelligente mensen uit heel Europa en verder in de wereld, die komen naar Maastricht omdat het zo'n internationaal karakter heeft. Het is heel zonde om dat, zeg maar, kind met het badwater weg te gooien. Dus dat is een sterk punt van ons. En dat moeten we in Limburg, maar ook in Den Haag verdedigen. En ik hoop ook dat, als we hadden het over de formatienet, dat die formerende partijen daar ook heel erg rekening mee houden. En niet alleen maar op de soort van minder retoriek blijven hangen. Ja, we zitten natuurlijk een beetje met het moeilijke dilemma dat vaak studenten die 5-10 kilometer over de grens wonen, in Eschweiler of in Vizé, die dan in Den Haag direct als buitenlands student worden geregistreerd. Hoe kijkt u daarnaar? Want u zit natuurlijk zelf ook op een plek vlak bij de grens. Kent ongetwijfeld ook veel mensen die aan de andere kant wonen. Hoe ziet u dat, die definitie? Ja, nou, dat is best wel een complexe die in Den Haag vaak slecht uit te leggen is. Ik bedoel, de vriendin van mijn zoon die komt uit een dorpje in België, maar het is 9 kilometer van het dorpje waar ik woon. Hetzelfde dialect, dezelfde cultuur, dezelfde gebruiken, heel veel gezamenlijke vrienden, maar een totaal ander onderwijssysteem, andere fiscaliteit, andere pensioenen, andere bouwregelgeving. Dus dat is allemaal totaal anders. Dus dat maakt ook, zeg maar, dat het voor een universiteit, zeker als jij, zeg maar, feitelijk een regionale functie hebt, maar die toevallig wel over de grens is, dat dat meteen problematisch is of lastig is. Tegelijkertijd zijn we bij de provincie, ben ik ook aan het kijken van, kunnen we die grens niet als kans gaan gebruiken? En je kunt ook kijken dat je zegt van, nou ja goed, wij zitten in een zo uniek ecosysteem met in een eclips van 25 kilometer zitten er 5 prachtuniversiteiten. Kun je nou niet samen dingen gaan doen, zeg maar, doordat je zo'n ecosysteem maakt, wat in de rest van Nederland niet is. En daarmee ook de universiteit een stap kan helpen, zeg maar, in dat verder vorm en inhoud geven van dat maatwerk, waar zij nou heel erg voor pleiten. Ja, is er in het verleden natuurlijk wel eens geweest, die samenwerking tussen de universiteiten van Luik, van Hasselt, van Maastricht en Aken. Hoe wordt dit een volgende stap? Er zijn verschillende bilaterale overleggen. En kijk, want ik ben heel eerlijk, de provincie heeft niet echt een publiekrechtelijke rol op het gebied van onderwijs. Wat wij wel kunnen doen, is dat we de boel bij elkaar brengen, organiserend vermogen creëren, een aantal zaken stimuleren. We gaan kijken of we de komende jaren daar verder een verbinding kunnen krijgen tussen die verschillende partijen. Want ook aan de andere kant van de grens zitten ze met hetzelfde. Ook Aken, zeg maar, zit aan een grens. En Hasselt en Luik zit aan een grens. Maar op het moment dat je naar elkaar toe kijkt, zeg maar, zou je een ontzettend krachtig ecosysteem kunnen maken. Ja. We kunnen eens even kijken bij de studenten hier aan tafel. Bij de mensen die gewoon in Echt wonen, die per definitie vlak bij de grens wonen. Hoe zij aankijken tegen dat fenomeen van het studeren over de grens. Max, komen bij jou. Want jullie eigenlijk in Echt hebben best veel projecten met studenten uit andere landen. Dat heb je zelf gedaan.
Ik heb zelf meegedaan aan het Erasmus Plus project, ook georganiseerd vanuit de Europese Unie. En daarmee ben ik zelf naar Denemarken geweest. En dat was dan een project samen met de Denen, Duitsers, de Fransen en dan natuurlijk ons. En ja, wij zijn dan natuurlijk ook nog hartstikke dankbaar dat wij daaraan mee hebben mogen doen. Want ja, we komen natuurlijk uit het smalste stukje van Nederland. En het is niet dat ze een school uit Amsterdam of bijvoorbeeld Eindhoven gekozen hebben. En ja, we hebben daar vooral aan Europese onderwerpen gewerkt, zoals duurzaamheid en inclusiviteit. En dat hebben we dan door middel van een projectweek in Denemarken en ook een keer bij ons. Hebben we daaraan gewerkt met verschillende gastlessen en opdrachten. Bijvoorbeeld in Denemarken hebben we heel veel enquêtes gekregen. Bijvoorbeeld, wat vind je zelf wat duurzaam is? Bijvoorbeeld duurzaam eten en alles. En alles ging ook in het Engels. En ja, dat helpt ook onze Engelse taalvaardigheid te verbeteren. En ja, dat vinden wij natuurlijk hartstikke fijn, want alles wordt steeds meer internationaler. En als je dan goed Engels kan praten, dan helpt dat weer veel vaker je verder vooruit. Ja. En nu zitten jullie op 6 VWO, dus je moet ook op een gegeven moment gaan kiezen van wat ga ik nu zelf doen. Hoe relevant is dan nog die grens? Als je moet kiezen bijvoorbeeld tussen Eindhoven of Nijmegen, Rotterdam, Hasselt, Brussel, Lissabon, Barcelona. Telt het mee? Ja, voor mij in principe wel, want ik wil het liefst nog thuis blijven wonen met studeren. En daarom heb ik dan ook ervoor gekozen om een studie in Tilburg te gaan doen. Ja, en dan ga je op en neer naar Tilburg? Ja, op en neer naar Tilburg. Dat is ongeveer 1 uur en 15 minuten met de trein, dus dat valt in principe nog wel mee, vind ik. Ja. En heb je nog een beetje Deens geleerd, of niet? Nee, dat was te moeilijk. Ja, Skol, toch? Ja. Ja, dat kennen we wel nog. Ja, goed. Maar goed, inderdaad een interessant perspectief. Hier in Europa wordt er gesproken over een migratiepact. Als het goed is, wordt er straks in Straatsburg in april definitief over gestemd in het Europees Parlement. Jeroen Leenders is erbij betrokken. Ja. Het wordt in Brussel trouwens. 11 april in Brussel. 11 april in Brussel, niet in Straatsburg. Nee. Hoe staat het daarvoor? De Straatsburg-sessie van april is de allerlaatste sessie van dit parlement. En omdat het zo'n groot en belangrijk pact is, hebben we er toch voor gekozen om het al in een plenaire vergadering eerder in Brussel hier op de agenda te zetten. Mocht er iets misgaan, technisch of wat dan ook, dat we nog ruimte hebben om het alsnog aan te nemen in april in Straatsburg. Dus we hebben het... Hoe staat het ervoor en welke veranderingen gaat het brengen? Nou, ik denk dat het is heel belangrijk dat we dit nu doen, want we hebben het hier ook al vaker aan tafel over gehad. We kunnen ons allemaal nog herinneren de grote vluchtelingencrisis van 2015. Toen ook bleek dat het Europese beleid wat we hebben eigenlijk niet werkt. Maar dat de landen onderling alleen maar ruzie aan het maken waren over hoe dan verder. We hebben nu na 9 jaar verder, hebben we eindelijk de landen en het Europees Parlement samen zover dat we gezamenlijk achter een nieuw beleid staan. En dat nieuwe beleid betekent dat mensen die illegaal aankomen in Europa, dus die niet de juiste papieren hebben om naar Europa te reizen, die worden aan de buitengrens opgevangen. Daar wordt meteen een splitsing gemaakt tussen mensen uit oorlogsgebieden en mensen uit veilige landen. Waarbij die mensen uit veilige landen aan de buitengrens blijven, daar een versnelde procedure krijgen en ook vanuit die buitengrens weer teruggaan naar het land van herkomst. En dat is een groot verschil met wat we nu hebben, namelijk dat eigenlijk iedereen aankomt, officieel geregistreerd zou moeten worden in de landen aan de buitengrens. Maar waarvan we allemaal weten dat uiteindelijk heel veel van die mensen toch in landen als Duitsland, Frankrijk, Nederland, Zweden terechtkomen. En dat is denk ik de belangrijkste verandering ten opzichte van het oude beleid. Los van het feit dat we nu een beleid hebben waar iedereen achter gaat staan, waardoor het ook in de praktijk uitgevoerd zal worden. Ja. Nu hebben we het daar, in dit geval in het migratiepact, vooral over asielzoekers. Ja, dit gaat asielmigratie. Gaat het ook over andere soorten migratie? Het pact als zodanig niet, maar het pact is natuurlijk niet een beleid op zichzelf. Daar hoort ook bij wetgeving rondom bijvoorbeeld arbeidsmigratie vanuit derde landen naar de Europese Unie toe. De regels rondom arbeidsmigratie binnen Europa, die hebben we al. We hebben namelijk het vrij verkeer van personen, waar we misschien hopelijk in het volgende mandaat gaan kijken of we dat ook een beetje beter kunnen gaan controleren. En natuurlijk studentenmigratie hoort daar ook bij. Dus het is een onderdeel van een alomvattende beleid. Ja, maar we hebben natuurlijk wel in Europa vrij verkeer van goederen, van personen. Dus als een universiteit in Nederland iets zou willen doen aan die inschrijving van studenten uit de Europese Unie,
kan dat überhaupt? Nee, je mag niet discrimineren. Dus je mag niet een student uit Frankrijk anders behandelen dan een student uit Nederland. Dus dat betekent qua collegegeld bijvoorbeeld. Je kunt niet zeggen, Fransen moeten niet te veel betalen. Dat mag niet. Nederland mag wel prima zeggen, wij willen dat deze opleiding in het Nederlands gevoerd wordt. En dan zal een Franse student misschien minder geneigd zijn om naar Maastricht te komen om die opleiding te kiezen. Maar je mag niet directe discriminatie doen richting andere nationaliteiten van de Europese Unie. Ja. Is dat in ieder geval genoteerd? Kunnen we dat meenemen in de plannen? Ik ga naar Elbe Stevens met de mooie documentaire die eraan komt. Tenminste hopen we. Europe, I See You. Wat is het precies? En omdat we een linkje maakten met migratie. Wat heeft het te maken met inderdaad het leven over de grenzen? Nou ja, wat het precies is jij noemt een documentaire, dat zou je kunnen noemen. Het zijn eigenlijk portretten van 25 minuten. De eerste is af, dankzij ook de gemeente Maastricht, Studio Europa, een aantal founding partners. Maar het idee is eigenlijk dat wij als producent, ik praat namens mijn bedrijf, ook Floor Krooi wil ik noemen, de medeproducenten, hebben wij samen gedacht, wat kunnen wij nou als producenten doen voor Europa? En dan met name op een positieve manier. Ik heb ook ooit, net zoals Max Erasmus, ben ik naar Italië gegaan, lang geleden. Ontzettend goede herinneringen aan, heel veel geleerd, al een netwerkje opgebouwd. Ik dacht, wat kunnen wij nou naast alle leuke fictiedingen die we doen, en dat gaat allemaal goed, maar echt iets voor de maatschappij doen. En dacht, nou, dan moeten we iets voor jongeren doen. Dus we zijn begonnen met een project. Dat zijn dus die portretten van jongeren tot 30 jaar. En in ieder land willen we iemand volgen. En die ene persoon, die in dit geval het eerste is in Duitsland, gaat over migratie. Die vangt migranten op. Aan de hand van dat portret vertellen we over het migratieprobleem in Europa. Een grote we kunnen er even naar kijken, want we hebben natuurlijk een stukje uit die eerste pilot, laten we zo even doen. Marie in Keulen. Inderdaad. Eén van de dames dus die voorbij komen in de reeks portretten Europe, I See You. Een nieuwe generatie Europeanen laat zich niet verlammen door sombere vergezichten. Ze gaan aan de slag, soms tegen de klippen op. Wie zijn zij? Wat is hun hoop, hun twijfel? Hoe is het om jong te zijn in Europa? Dit is Europe, I See You. First of all, I feel very privileged living here and being born here in Europe. To me, that means a lot of responsibility as well, to try to help. Even though I'm not a refugee, I can still stand up for them. We're all in this ship together, even though I didn't have to flee, but it could have been me if I just wasn't born here. Ja, het eerste portret. Dit is een beetje de stijl die we kunnen verwachten? Ja, dit is Marie. Het is geen politiek project van ons, maar wij volgen Marie die zich inzet voor migranten. En wij vinden het belangrijk om te laten zien dat jongeren bevlogen zijn, op welk gebied dan ook. We hebben Duitsland als land en Marie en de thematiek migranten. Maar het kan ook zijn dat we naar Italië gaan en daar iemand volgen die een meubels restaureert of iets wat typisch voor Italië is. En dat is eigenlijk de reeks die we gaan maken. Dat betekent dat we eigenlijk kijken naar... het komt ook voort uit het idee dat ik zelf vind dat wij... We zitten hier in Brussel. Ik vind Europa een geweldig continent. Als je kijkt naar bijvoorbeeld Amerika en de VS, is ook mooi. Maar het gebied van privacy... Rusland, China hoeven we niet over te hebben. Europa heeft heel veel goede kwaliteiten die we eigenlijk te weinig uitdragen. Het is altijd gedoe en discussie. Dus ons idee was, laten we nou positieve portretten maken van jongeren die iets willen in Europa. En het maakt niet uit wat het is, maar we gaan ze volgen. En de andere kant is trouwens, het is een productionele kant. We maken het traditioneel voor televisie, een kanaal. Maar we bouwen ook een community. Dus tegenwoordig heb je ook natuurlijk internet. En dat vinden wij erg uitdagend om te doen. Dus je hebt de traditionele media. Maar we bouwen ook een community op internet. Zodat mensen dat kunnen volgen en zien wat andere jongeren in Europa doen. Ja, dus zijn we een beetje van dezelfde generatie. Heb je het idee dat die jongeren van nu anders in dat idee van Europa zitten dan wij vroeger? Nou, daar is onder andere de serie voor om dat te laten zien. Ik vind dat heel lastig inschatten.
ik ben zelf altijd heel positief over de nieuwe generatie. Omdat ik denk dat zij niet zo verschillen. Onze dromen, wij zijn wat ouder en misschien... maar in principe iedereen begint in mijn beleving met dezelfde ambities. En het zijn natuurlijk wel ambitieuze mensen die we volgen. Hè. Dat is even belangrijk. Er moet wel iemand zijn, zoals die Marie, die wil iets veranderen. Nou, dat geldt voor iedereen die we... Dus ambitieuze jongeren die zijn altijd interessant. En die zijn er ook nu weer. En ik denk dat het goed is om te laten zien hoe zij over Europa denken. Dus ik kan dat niet allemaal invullen. Daar is dus de serie onder andere interessant voor. Dat wij dat niet gaan invullen, maar gaan zien. Dus een deel van de mensen die het maken zijn ook echt jongeren. Want wij zijn al een dagje ouder. Ja, inderdaad. Oude jongeren. Elian, je beheert de Europese portefeuilles eigenlijk van de provincie. Herken je je in deze visie op Europa? Ja, daar ken ik me in. In die zin dat het jongeren gewoon vrij zijn. Die slaan hun vleugels uit. En ik vind zeg maar, datgene wat we de afgelopen tientallen jaren opgebouwd is in Europa, is fantastisch, zeg maar. Zodat de jongeren dat allemaal kunnen ontdekken. De rijkheid aan verschillende culturen, wat ze door verrijkt ook weer terug kunnen komen naar de plek waar ze zich uiteindelijk willen settelen. Zijn er zaken, we hebben het eerder nog wel eens gehad bijvoorbeeld over de Grand Mignon, die in Limburg vlak over de grens hetzelfde is. Zijn er elementen in die regio waarvan je zegt van ja, die zouden we eigenlijk veel beter moeten uitdragen om ook dat perspectief veel beter bij de mensen tussen de oren te krijgen? Nou, in die zin dat, kijk wat ik net ook net al zei, er zit weliswaar een grens tussen aan de Belgische kant en aan de Duitse kant. Maar feitelijk, de dorpen zijn hetzelfde, het dialect is hetzelfde, de mensen zijn hetzelfde. Het voelt niet aan als iemand anders, als een buitenlander. Het voelt aan als mensen van, ja, als van ons. En toch is zeg maar, die grens op de een of andere manier wordt die als belemmerend ervaren. En dat vind ik eigenlijk wel jammer. Als we die grens als kans gaan zien, kunnen we ook zeg maar, ons sterker maken. Dat je die identiteit ook meeneemt. Ja, ik kan eens even naar de leerlingen gaan, want dat kun je dan het beste toch neerleggen bij de scholieren. Omdat jullie ook een samenwerking hebben met Duitse studenten, een partnerschool vlak over de grens. Hoe kijk je aan tegen die collega's uit Duitsland? Ja, het zijn eigenlijk gewoon hetzelfde soort studenten als ons. Alleen is het daar iets anders natuurlijk. Want hun hoeven minder lang naar de middelbare school dan wij hoeven. En het is verder gewoon heel normaal om daarmee samen te werken, vind ik. Want je leert ze in zo'n week dat we bezig zijn, leer je ze allemaal steeds beter kennen. En ja, op een gegeven moment kun je ook met elkaar overweg. En dan hebben we ook nog een voorbeeld dat een paar mensen in ons groepje dat vorige week nog naar een verjaardagsfeest van een van de Duitsers zijn geweest. Dus je ziet ook dat er vriendschappen kunnen ontstaan. Ja. En welke taal spreken jullie nu met elkaar, met Duitse collega's? Ja, dan spreken we onderling wel gewoon Engels, want dat is dan voor ons het makkelijkste. Want Duits zijn we niet zo goed in. Ja, dat blijft ook natuurlijk super interessant. Elbe is wel een beetje verschil met vroeger toch, denk ik. Met Klopt. De periode van de Mainzelmännchen en nee, het programma met de muis. Dat bestaat nog steeds, hè? Ja. 50 jaar eigenlijk geworden. Ja, 50 jaar. Ja. En heeft een Limburgse componist, Mark Poets. Echt waar? Die componeert voor dat programma. Ja, in Duitsland. Ja, in Keulen. Ja, er gebeurt veel in Limburg en in Keulen. Ja. Ja, inderdaad. Nou, hebben we dan ook weer geleerd. We gaan naar een onderwerp veel serieuzer. Jeroen Leenaars. En dan kom ik bij u eigenlijk, want deze maand werd in het Europese parlement ook akkoord bereikt over verlengen van tijdelijke wetgeving over onder andere kindermisbruik en hoe online registratie daarvan een belangrijke rol speelt. Ja. Dadelijk praat ik daar verder met u over, want 4 jaar geleden eigenlijk stelde u al vragen aan de Europese Commissie. Maar eerst even dan natuurlijk terug naar een zaak die speelde in Limburg met gastouders in Herkenbos die kinderen jarenlang misbruikten en dat ook filmden. En dat leidde uiteindelijk tot verontwaardiging en walging ook bij de rechtbank. Er is totaal voorbij gegaan aan de indringende signalen van pijn en onwil van de kinderen. En de kinderen moeten zich heel machteloos en eenzaam hebben gevoeld tijdens het misbruik. Ja, woorden dus inderdaad indrukwekkend vanuit de rechtbank. Laat me eerst vragen, wat is het voor wetgeving, wat is het voor initiatief dat er voorbij komt? Ja, wat heel belangrijk is, dit is natuurlijk echt een verschrikkelijk misbruiksschandaal. Maar het is niet alleen dit. Het hele internet staat vol met foto's en filmpjes van jonge kinderen die seksueel misbruikt worden. Op Nederlandse servers staat aan terabyte aan dat soort filmpjes. En wat heel belangrijk is die worden uitgewisseld via ook vaak allerlei platforms. Via WhatsApp, via Messenger, via alle sociale media. En
een aantal van die sociale media nu die detecteren vrijwillig op kindermisbruik video content op hun platforms. En als ze dat vinden, dan wordt dat naar Amerika gestuurd, dan wordt dat onderzocht en dan kunnen we actie ondernemen. Er is nu nieuwe privacywetgeving in Europa, 2 jaar geleden aangenomen, die dat eigenlijk onmogelijk maakt. En we hebben er heel hard voor gepleit om in ieder geval totdat we nieuwe wetgeving maken in Europa die het verplicht om op dit soort content te scannen, in ieder geval een tijdelijke uitzondering op de privacywetgeving te bewerkstelligen, zodat wat bedrijven nu doen om kinderen te beschermen, om kindermisbruik online aan te pakken, dat ze dat gewoon kunnen blijven doen. En die is nu gelukkig verlengd. Dus we gaan daar nu in ieder geval een aantal maanden mee door, totdat we echt nieuwe wetgeving hebben die ook een Europees centrum op zal richten om dit tegen te gaan, die politie en justitie meer handvaten geeft om het grensoverschrijdend aan te pakken en die ook die platforms zal verplichten om meer te doen om dit soort vuilnis op het internet tegen te gaan. Ja. Wat is er nodig, Europees gezien? Want hier is natuurlijk de Nederlandse rechter, die neemt maatregelen. Ja. Wat is er Europees nodig om effectiever te doen? Je moet Europees meer menskracht samenbrengen, meer technologie samenbrengen om die detectie te kunnen doen. Het wordt steeds moeilijker. Hè? Handhavingsdiensten die komen steeds meer in de problemen, omdat aan de ene kant al onze communicatie wordt steeds meer geëncrypteerd. Dat is heel belangrijk voor onze eigen privacy. Maar misdadigers en kindermisbruikers die verschuilen zich ook achter diezelfde soorten encryptie. En politie, justitie zitten met de handen in het haar omdat ze heel moeilijk daarachter komen. Je moet met die platforms verplicht veel dwingender gaan optreden om ervoor te zorgen dat we dat soort content kunnen detecteren en ook kunnen verwijderen en de mensen die erachter zitten justitieel in heel Europa kunnen gaan aanpakken. Ja. Het institutionele kader om juist samen te werken op dat gebied, dat werd onder andere gedefinieerd in het Verdrag van Maastricht, getekend uiteindelijk in 1992. Afgelopen maand, moet ik zeggen, vierden het de 32e verjaardag. Ik kan meteen even eigenlijk naar Loek. Ga ik je wel overvallen, Loek, maar je hebt ook het rondje gemaakt door het Huis van de Geschiedenis. Kende je eigenlijk iets van dat Verdrag van Maastricht? Je eigen grote verdrag? Ja, niet heel veel. We hebben vorig jaar met meneer Vergoos wel een PO moeten maken. Toen hadden we ook als onderwerp over de verlichting in het jaar 1700. Ja, daar kwam het wel in voor, zeg maar. En toen hebben we het ook helemaal uitgewerkt en toen hebben we daar ook een cijfer voor gekregen. En ja, dat was wel goed gegaan. Nou, dat is in ieder geval heel erg goed. In ieder geval, je bent van harte uitgenodigd volgend jaar voor de kroegentocht voor de 33e verjaardag van het Verdrag van Maastricht. Want die werd eigenlijk afgelopen maand voor de eerste keer gehouden. Juist met de gedachte om heel laagdrempelig studenten en mensen die er interesse in hebben kennis te laten maken met het Verdrag van Maastricht. Wat betekent het eigenlijk? En wat was er belangrijk in die grote eurotop in december 1991 die uiteindelijk leidde tot de beslissende doorbraak? En daar is achter de schermen veel meer gebeurd, denk ik, dan in werkelijkheid ook iedereen weet van mensen die in de kroegen stonden of in de krant heeft gestaan. En wat gebeurde er achter die schermen bij het Verdrag van Maastricht? In de allereerste pubcrawl-tour van het Maastrichtse verdrag kregen de deelnemers achtergrondinformatie van de getuigen van de Eurotop in 1991. Die bijvoorbeeld vertelden over een zeemeermin in de huidige restobar Jos. En waar lag toen die zeemeermin op de bar? Dat weet ik eerlijk gezegd niet, dus ik ben heel benieuwd naar het verhaal daarover dadelijk. De wandeling voerde langs 5 kroegen en hotels die een belangrijke rol speelden tijdens die Eurotop. Want juist door de compacte binnenstad van Maastricht was het informele overleg tussen de delegaties heel makkelijk. En cruciaal voor het bereiken van een akkoord in die spannende Eurotop, zo bevestigde ook de Franse minister. En die zei zelfs in haar lezing dat de sfeer en de historie van Maastricht en ook meneer Kan zo bepalend was voor het welslagen van die Europese top. Dat heeft ze toen nog heel erg onderstreept. E, portanto, é provável que esse clima, em relação talvez a outros que conheciam já melhor a cidade, possa ter facilitado o acordo e até as concessões que foram feitas. Door het verdrag werd Maastricht ook een begrip in het buitenland. Aanvankelijk niet altijd even positief, maar ondertussen levert het verdrag vooral prestige op dat buitenlandse studenten aantrekt. First I heard about this city actually through the Maastricht Treaty, because my parents used to work for the European Union, so they told me about it. And also I started studying European studies here in Maastricht, so I learned about it.
Waarom ik meewandel? Omdat ik gewoon het heel leuk vind om de historie te horen. Maar niet alleen de historie van Maastricht, maar met name ook over het verhaal van het verdrag van Maastricht. Dat gaan we niet doen, hè, zegt hij. In de allereerste pubcrawl was de hotelmanagementschool goed vertegenwoordigd. Want bij gastvrijheid hoort een beetje kennis van het Maastrichtse verdrag. Want ik denk ook zeker een stukje geschiedenis mag meegenomen worden in de werkervaring die je opdoet. En ook op een plek, op het moment dat je ergens werkt, dat je natuurlijk ook daardoor iets meer achtergrond kunt delen met de gast dan enkel en alleen dat drankje uitserveren of het eten op tafel neer te zetten. Een beetje algemene ontwikkeling op het moment dat je Maastricht vertegenwoordigt. Ja, ik denk het wel, dat dat wel heel belangrijk is en ook wel echt een bijdrage is en een meerwaarde is voor je werkplek. Zeker weten. En dat deze plek belangrijk is geweest voor deze gebeurtenis is natuurlijk superleuk, dus we doen graag mee. De kroegentocht eindigt dan in de stijlvolle hotelbar van de voormalig honorair consul van Frankrijk. De eigenaar van Château Neerkan, die getuige was van een beslissende doorbraak in de onderhandelingen op de Eurotop tijdens de lunch van koningin Beatrix. In het vlakbij Maastricht gelegen kasteel Neerkan, dat zwaar werd bewaakt, nodigde koningin Beatrix de EG-top voor de lunch uit. En daarbij zei de koningin dat ze graag een bijdrage wil leveren aan de Europese Monetaire Unie door af te zien van haar beeltenis op de nieuwe Europese munt, de ECU. Dus dat zijn ook wel hele mooie anekdotes natuurlijk. De verhalen over de Italiaanse premier Andriotti die 2 keer naar de mis ging bij de Italiaanse zusters in de Maastrichtse Bouillonstraat. Het zorgde ervoor dat de Italiaanse studenten aan de lippen hingen van Camille Ooswegel. Die ook nog inzicht gaf in de beweegredenen van de Franse president Mitterrand om ondanks alle scepsis toch zijn handtekening te zetten onder dat verdrag van Maastricht. Meneer de president, wat heeft u toch bewogen om dat verdrag van Maastricht goed te keuren? Veel Fransen waren daar tegen. Hè? Die zeiden, la moche ville de Maastricht, le moche traité, moest daar niks van hebben. Die zei, ja, maar voor de toekomst van Europa is dat heel erg belangrijk. En mijn inspiratie in Maastricht was niemand minder dan D'Artagnan, die gesneuveld is pour la gloire de la France. Dus hij zei, ik moest ook een voorbeeld stellen, ik moest ook dapper zijn. En zo kwam op de 32e verjaardag van het verdrag een einde aan de eerste pubcrawl tour. Maar zoals dat gaat in Zuid-Limburg, als het 1 keer is gebeurd, is het traditie. Dus tot volgend jaar. Ja, verdrag van Maastricht dus, waar ook de basis werd gelegd bijvoorbeeld voor een gezamenlijk defensie- en buitenlands beleid. En laat daar nu juist heel veel in gebeuren. Dat heeft natuurlijk met name te maken met de ontwikkelingen die we zien in Oekraïne, in Rusland, Israël, in Gaza. En dus wordt er geopperd. Misschien moeten we kijken of er eventueel een andere functie, bestemming zou kunnen zijn voor VDL Netcar, Jeroen Leenaars. Ja, onder andere. Hè. Kijk, we hebben het hier vandaag trouwens ook nog over gehad. De situatie in Oekraïne begint heel kritiek te worden. Oekraïne heeft een tekort aan materieel, een tekort aan ammunitie. En vanuit het Westen wordt er met heel veel mooie woorden gesproken over dat Oekraïne gesteund moet worden. En dat het niet alleen een strijd van Oekraïne is, maar van heel Europa en van het hele Westen. Maar de daden volgen nog niet echt op de woorden. Voor wat Rusland in een dag aan granaten afvuurt op Oekraïne, daar hebben wij tegenwoordig 2 maanden nodig om het te produceren. En dan zie je ook dat je eigenlijk moet proberen hele slimme dingen te doen. En we willen graag in Limburg maakindustrie behouden, we willen graag in Limburg banen behouden. We hebben bij VDL prachtige faciliteiten om bijvoorbeeld wagens in elkaar te zetten. Ze hebben vorig jaar al een aantal militaire wagens in elkaar gezet. Dan zeg je 1 is 2. Laten we daar volop op gaan inzetten om op die manier onze bijdrage te leveren aan de veiligheid van Europa en dus ook van Nederland op de lange termijn. Ja, Europa praat veel over strategische autonomie, om niet langer afhankelijk te zijn van bijvoorbeeld China of Rusland of de Verenigde Staten als het gaat over cruciale grondstoffen of juist dit soort faciliteiten. Denkt u dan aan bijvoorbeeld het fabriceren van militaire voertuigen bij VDL Netcar? Zoals ik al zeg. Waarom niet? We weten allemaal dat er meer materieel nodig is in Oekraïne. Het wordt tijd dat we daar ook onze woorden waar gaan maken. En dan moet dat wel geproduceerd worden. En je moet echt, als je ziet wat de situatie nu is aan de oostgrenzen van Europa, dan moet je op een gegeven moment ook wel echt omschakelen naar een soort van oorlogseconomie. En dat doen we helemaal niet in Europa. Op onze mooie woorden na gebeurt er veel te weinig. En dan kun je ook kijken naar hoe kunnen wij nu de infrastructuur die we hebben, zoals VDL, ook in gaan zetten om onze bijdrage echt te leveren. Ja, is er geld voor?
Natuurlijk, geld mag in Europa nooit een probleem zijn. Er is net een akkoord over de meerjarenbegroting gedaan om 50 miljard vrij te maken voor hulp aan Oekraïne. Ja, geld alleen hebben ze niks aan. Ze moeten dingen hebben die ze in kunnen zetten. En als je nu ook weer de woorden van Trump hoort, die eigenlijk zegt, ja, als Europa zijn deel niet levert, dan mag Rusland van mij ook Europese landen aanvallen. Dat is gewoon de volgende stap. En wij vechten deze strijd voor Oekraïne, maar ook voor onszelf op de lange termijn. En dan moeten we ook boter bij de vis doen. Ja, en dan zou die productie bij VDL Netcar eventueel gefinancierd kunnen worden uit die 50 miljard. Zeker, zeker. En ook Nederland zal zijn bijdrage moeten leveren. Nederland moet investeren in defensie. We moeten naar die 2% NAVO-norm. Als je dat dan in eigen land kan investeren, is dat des te beter. Ja, mevrouw De Molle, het is niet uw portefeuille bij de provincie, maar van uw collega. Maar hoe klinkt het voor u? Nou kijk, alles wat we kunnen doen zeg maar, om goede werkgelegenheid in Limburg te behouden of te creëren, is dan voor de arbeidsmarkt, een gezonde arbeidsmarkt, alleen maar goed. Zeg, voor mensen die het niet zo leuk vinden om te leren en die wat makkelijker werk doen. Maar ook dus vakmensen, maar ook zeg maar, voor hoger opgeleide mensen. Dus voor de arbeidsmarkt en een gezonde arbeidsmarkt is het verstandig zeg maar, om een goede mix te hebben van zowel grote werkgevers als MKB, als kleinere werkgevers. En het hebben van een grotere werkgever is alleen maar positief. Ja, en die praktisch gescholden, zagen we bij VDL Netcar, die kwamen met name van over de grens. Dus als het dan gaat over de internationale arbeidsmarkt, is dat misschien bij uitstek wel een plek waar dat in de praktijk gebracht wordt. Ja, nou, het ligt heel dicht tegen het smalste stukje van Nederland aan, waar je heel snel al grensoverschrijdend personeel kunt werven. Natuurlijk, dat is zo. Ik denk voor een gezonde arbeidsmarkt zou het een hele mooie kans kunnen zijn. Ja. Ik ga nog even naar Loek, want die zit te wippen op de stoel. Want die heeft al de hele tijd een vraag voor Jeroen Leenaars. Volgens mij al de hele maand over gedacht met de klas. Dus Loek, dit is de kans. De Europarlementariër, de vicevoorzitter van de grootste Europese fractie zit voor je. Ik ben heel nerveus. Doe je voordeel. Nou ja, wij hebben als klas een vraag bedacht. In november zijn natuurlijk de Amerikaanse verkiezingen en Trump maakt weer grote kans om president te worden. Maar hij bedreigt een beetje Europa en de NAVO omdat heel veel landen die 2% niet halen, om de NAVO misschien te verlaten. Stel, hij zou dat doen. Hoe zou dan de geopolitieke positie van Europa veranderen in de wereld? Ja, dat is een hele goede vraag. En het sluit aan bij wat ik net vertelde. Kijk, ik vond mooi die uitspraken van Trump die hij deed. Ook over dat Rusland dan andere landen ook binnen mag vallen. Als je ziet hoe daar in de Tweede Kamer in Nederland op gereageerd wordt. Heel kritisch op Trump. En dat is enerzijds terecht, want het zijn onacceptabele uitspraken. Maar aan de andere kant wil diezelfde Tweede Kamer nog steeds niet toewerken naar die 2%-norm. Terwijl dat ook afspraken zijn. En je kunt niet verwachten dat je zelf een dubbeltje inlegt en dat dan iemand anders jou komt helpen als iets nodig is. Dus ik denk dat het heel belangrijk is dat Europa op zijn eigen benen kan staan. Als je denkt, de Amerikanen geven heel veel uit aan defensie. Weet je wie de tweede macht is in de wereld qua defensiebudget? Heb je enig idee? Ik denk Rusland of zo. Nee, ik weet het niet. Europa. Dus als je de defensiebegrotingen van de 27 Europese landen bij elkaar optelt, heb je het op één na grootste defensiebudget van de hele wereld. Maar omdat we te weinig samenwerken, omdat we allerlei dingen dubbel inkopen, heel veel bureaucratie, krijgen we er heel weinig voor terug. Dus onze eerste stap moet zijn, los van wat er in Amerika gebeurt, onze eigen boontjes kunnen doppen. Zorgen dat we voor dat geld wat we uitgeven veel meer materieel, veel meer daadwerkelijke defensie terugkrijgen. En dan kunnen we op termijn ook gewoon als Europa onze eigen veiligheid regelen. En dan zijn we niet afhankelijk van wie de president is in Amerika. Want Amerika, of het nu Trump is, of Biden, of Obama vroeger, ze hebben altijd al aangegeven, wij gaan niet tot het einde der tijden de politieman van de wereld spelen. Europa in zijn eigen regio heeft ook zijn eigen verantwoordelijkheid. En het is hoog tijd dat Europa, inclusief Nederland, die verantwoordelijkheid op zich neemt. Top, dankjewel. Nou, goed geantwoord. Kun je er wat mee? Zeker, dankjewel. Oké, heel goed. Nou, prima. Dankjewel, Jeroen Leenaars. Daarmee komen we eigenlijk ook aan het einde van deze uitzending. Ga ik jullie hartelijk bedanken. Jeroen Leenaars natuurlijk. Dankjewel. Nog een keer proficiat. Dankjewel. Met het vicevoorzitterschap van de EVP, Eliane De Molen, Elbe Stevens. Hartelijk dank voor jullie komst. En heren en dames van het Connect College het 8, echt, jullie ook hartelijk dank. Fijne toch nog hier door het Europees Parlement. Dagje vrij. En vandaag gehad ook min of meer. Was fijn? Beter dan school.
Ja, het was veel beter dan school. Ja, school is over het algemeen een beetje saai geworden. Dus elke keer de herhaling weer. Ja, heel goed. Nou, dat nemen we mee, want over 2 maanden komt er weer een nieuwe school. We zijn er volgende maand weer met avondgasten Europa. Ik wens u een hele fijne avond. Dankjewel. Dag.